Een hele goede dag allemaal. In deze video heb ik wat nieuws voor jullie. Schwalbe heeft het Click Valve systeem ontworpen. Dit betekent dat ze terug willen naar één pompopzet. Je hebt natuurlijk verschillende ventielen. Frans ventiel, autoventiel en als laatste heb je nog het Hollands ventiel. Sorry, ik moest even nadenken. Wij gebruiken meestal het Frans ventiel, want dit zit meestal op de gravelbikes, racefietsen en mountainbikes. De andere ventielen worden meestal gebruikt bij de gewone fietsen en zien jullie dan daar vaker op terug. Maar ze willen dus teruggaan naar één opzetstuk voor bij de pomp. Dit betekent dat ze de ventielen aangepast hebben op, eigenlijk als het ware, één pompopzetstuk. Dit is natuurlijk super handig wanneer iedereen dit heeft, maar is het daadwerkelijk wel zo handig? En waar moet je op letten wanneer jij dit systeem gaat gebruiken en wanneer Schwalbe echt over wil gaan naar volledig alle banden met het nieuwe Click Valve systeem te monteren. Even uitleggen waarom ze dit systeem hebben ontworpen. Daarna ga ik verder uitleggen hoe dit eigenlijk werkt. Nou, het is eigenlijk zo. Je hebt natuurlijk een pomp in huis staan en je weet niet welke opzetstuk je moet gebruiken. Je hebt een kleine en een grote. Voor het kleine stuk kan je het Frans en het Hollands ventiel pakken en het grote stuk kan je weer het autoventiel pakken. Het gaat ook vaak mis. Je pakt het verkeerde en hij loopt leeg en je krijgt het niet goed opgepompt. Daarnaast zit je met een hendel die je vaak dicht moet doen en open moet zetten. Dit kan ook voor verwarring zorgen. Wanneer je het je andersom doet, krijg je niet goed open en niet goed dicht. Waardoor de pomp dus niet goed werkt en uiteindelijk krijgt de band niet goed opgepompt. Als laatste is het zo wanneer je dus je band opgepompt hebt. Je wilt je pomp van je ventiel afhalen. Krijgt hij niet goed eraf, hij loopt leeg. Je hebt wat problemen met dit. Om hem perfect op te pompen. Nou, je hebt natuurlijk een goede drukmeter, maar ook deze geeft niet altijd het juiste aan. Bij de racefietsen en de gravelbikes en de mountainbikes heb je tegenwoordig vaak ook tubeless. Bij de ventiels, bij de Franse ventiels, lopen deze al wat vol. Je hebt de band niet goed meer opgepompt, hij geeft niet de goede druk aan. Dat jij niet precies weet welke druk je dan rijdt. Dit is natuurlijk irritant, dus eigenlijk al deze problemen moet het nieuwe systeem voorkomen. Nou, hoe werkt het? Je hebt dus een opzetstuk die je op de pomp doet. Deze kan je gewoon erop klikken. Of wanneer je een slang hebt, kan je deze in de slang draaien. Ik ga het zo laten zien hoe je dit kan doen. Wanneer je nu deze op het ventiel zou zetten, op het nieuwe ventiel, kan je niet gebruiken bij alle andere ventielen. Deze kan je eigenlijk als het ware weggooien. Maar op het nieuwe ventiel klikt hij erin. Je kan het ook zien. Wanneer je deze nu aansluit, klikt deze als het ware open aan de andere kant. Je hoeft niks open te draaien, je hoeft nergens aan te zetten. Je kan de pomp direct aansluiten op het ventiel. Wanneer je dit dus gedaan hebt, klikt deze dus open. Hij staat nu open waardoor de lucht erin kan. Er kan dus ook geen lucht uit, want hij is natuurlijk afgesloten aan deze kant. Je kan hem oppompen wanneer je hem nu gewoon goed oppompt met de juiste druk. Kan je vervolgens de afhalen. Normaal zit dit natuurlijk vast aan je band. Je trekt deze eraf en hij gaat automatisch dicht. Hij zit automatisch dicht. Je hoeft niks te doen. Je hoeft ook geen dopje open en dicht te doen. Wanneer ik nu een huidig Frans ventiel heb, kan je zien dat ik nu moet draaien om mijn ventiel weer te sluiten. Wanneer ik dit niet goed doe, of het uiteinde er niet goed afhaal met oppompen, dan gaat hij scheef staan, dan gaat hij krom staan, dan krijg je niet goed meer dicht. Daarnaast, wat ik al zei, het is een hoop gehannes, zeker wanneer er wat tubeless melk in zit, krijgt de druk er niet goed op. Daarnaast is ook de vraag van de klant eigenlijk een beetje, ik wil eigenlijk terug naar één pomp, zeker voor mijn kinders die gaan fietsen. Wil even gauw de band oppompen en het lukt niet. Je hoeft bij het nieuwe ventiel dus niks open te draaien. Je draait alleen het plastic dopje er natuurlijk af wat er overheen zit. Wat je in principe niet eens erop hoeft te zetten. Maar dit is meestal al ter bescherming. Vervolgens ga ik nu het Schwalbe Click Valve systeem aansluiten op mijn Frans ventiel. Ik ga mijn ventiel hier uitdraaien. Vervolgens sluit ik mijn nieuwe ventiel hierop aan. Hetgene wat je moet doen
Je laat je band gewoon helemaal leeglopen. Wanneer je band helemaal leeg staat, kan je het uiteinde van je ventiel eraf draaien. Dit is ook hetgene wat je gaat verwisselen. Dit is ook hetgene wat Schwalbe dus ontwikkeld heeft. Dit uiteinde zit dus in je ventiel gedraaid. Nou, zoals jullie kunnen zien is het natuurlijk veel anders dan het nieuwe Click Valve systeem van Schwalbe. Je draait deze vervolgens exact hetzelfde in je ventiel. Je ziet het niet eens. Je ziet in eerste instantie niet eens een ander zicht. Je draait deze helemaal in tot hij aan het uiteinde is en niet verder erin gedraaid kan worden. Je draait hem er goed vast op. Vervolgens is je ventiel verwisseld naar Click Valve van Schwalbe. Vervolgens sluit je de pomp aan en je kan je band gemakkelijk oppompen. Wanneer je band vol is, kan je het systeem makkelijk loskoppelen. Zo, de band is opgepompt. Zoals jullie konden zien gaat het vrij makkelijk. Het grote nadeel is wel weer wat ik vind. Je kan de band niet echt leeg laten lopen. Wanneer je een normale ventiel hebt, kan je hem een beetje af laten lopen. Ik kan hier niks inklikken. Je kan natuurlijk wel een scherp pinnetje pakken of iets scherps pakken waarmee je hem toch leeg kan laten lopen. Maar ja, dit is niet zo heel handig. Het gaat gewoon niet zo super makkelijk. Hier kan je de druk iets mee aflaten. Maar dan moet je iets bij de hand hebben om dit te kunnen doen. Dus onder het fietsen kan je niet zomaar eventjes je ventieltje opendraaien en er wat druk uitlaten. Daarnaast een groot nadeel wat ik eigenlijk vind. Wanneer je straks alleen Schwalbe hebt met dit systeem, werkt het natuurlijk niet. Je moet alle merken hebben die straks meegaan met dit systeem. Schwalbe heeft dit ontwikkeld, dus waarschijnlijk hebben ze hier patent op aangevraagd. En dan weet ik niet of dit echt super goed gaat werken. Wanneer dus Continental, Victoria, Maxus allemaal met het andere systeem blijven werken, de normale Franse ventiel en ja, eigenlijk een normale pomp, weet ik niet of Schwalbe de overhand gaat krijgen om in iedere band dit automatisch in te kunnen zetten. Dus dat is eigenlijk wel een groot vraagteken voor mij. Gaat dit in de toekomst werken? Gaan andere merken mee? Het werkt supergoed. De pomp kan je makkelijk op en eraf halen. Dit is ook het systeem. En dit is ook het idee dat je gemakkelijk alle banden kan oppompen die in jouw schuur staan. Zonder moeilijk te doen met de pomp. Aansluiten, oppompen en eraf. Zodat iedereen dit gemakkelijk kan doen. Ik ben benieuwd of dit in de toekomst door gaat komen. Wat denk jij? Laat het zeker weten in de reacties. Ik ga het nu testen op mijn fiets. Het enige nadeel wat ik nu al vind, is dat ik hem niet gemakkelijk leeg kan laten lopen onder het fietsen. Natuurlijk, bij een raceband hoeft het niet. Maar wanneer je gaat gravelen of iets anders gaat doen, wil je wel dat je eventueel de druk nog kan bepalen om wat laag te zetten onder het fietsen. Ik hoop dat het leuk was. Geef zeker een duimpje omhoog wanneer je het leuk vindt. Abonneer zeker en dan zeg ik later. Tot de volgende keer. Adios.